buiten, maar ja, ik zal nog even wat zeggen. Mijn jongens, dan krijg ik praat. En ik ben heel vlot, ik praat naar Fries. En nou ja, we gaan nu in mei die nog een Pieter Weningtocht. 24 kilometer, dat is helemaal leuk. Daar ben ik. Ja, de jongste net, de oudste, mij niet. Geweldig. Ja, En wat ben je al? we hebben 2 weken verleden denk ik al dat we bij gaan binnen. 1 week vadermaal podcast. En een week in de maandpak. We zijn best wel even geweest. Dat is hartstikke leuk. Dat is nog een beetje langer hoor dan de praat. Kun je zelf nog wel even zien? En nog 8 En die man die speelt ook altijd vals. Wat speelt hij dan? Ik ben je... Ja, die speelt vals. En die man die wist hier dat weer de hard melk van ons heid man. Ja, dat leuk net. Nou, dan is het